Hallo, mijn naam is Roel van der Veen, galeriehouder en u bent hier bij Galerie Pictura in Aaien, een dorpje in Noord-Limburg. Wij openen hier een expositie van groepskunstenaars van schilderijen en beelden. So listen to my heart, lay your body close to mine. Let me feel you with my dreams. I can make you feel alright. And baby, through the years, gonna love you more each day. So I promise you tonight that you will always be the baby in my life. We staan hier bij een schilderij van Jan Hendrik Dolsma, wel Zeegezicht. Daar is hij heel bekend om in Nederland en ik ben heel verguld dat ik hem hier mag exposeren. Ruud Dekker met stillevens op een hele fotografische manier uitgewerkt. Dan hebben we Jacqueline Casimir uit Usquert, helemaal in Groningen, met prachtige schilderijen van de weerspiegelingen in het water. Wat natuurlijk prachtig weer een vervolg heeft natuurlijk op de werken van Jan Hendrik Dolsma. Ik ben heel verguld om deze kunstenaars hier te mogen hebben. Even though the pain and heartache seem to follow me wherever I go, though I try to hide my feelings, they always seem to show. Then you try to say